Failure. Wat is failure precies? Failure betekent falen. Falen is dus eigenlijk het tegenovergestelde van succes. Ik zal daarover vandaag 3 onderwerpen met u doornemen. Allereerst, wat is falen? Ten tweede, hoe kan ik falen herkennen en hoe kan ik falen tegenkomen of voorkomen? En ten derde, als ik iemand anders in mijn omgeving zie falen, wat kan ik dan daaraan doen? Laten we beginnen met punt 1. Failure. Succes is eigenlijk de progressieve realisatie van je eigen waardevolle, unieke, voorafgestelde doelen. Het zijn een aantal woorden bij elkaar gedrukt. Maar als je gewoon logisch nadenkt, betekent succes dat je datgene uitvoert wat je hebt voorgenomen in een afgesproken tijd te realiseren. Iedereen, het zij professioneel of het zij persoonlijk, wil succes behalen. Als dat niet gebeurt, betekent het logisch dat je dan hebt gefaald. Falen op zich is niet erg. Al ben je jong, al ben je oud. Al ben je rijk, al ben je arm, al ben je gezond, al ben je ongezond. Voor jou is het belangrijk dat je dat kunt herkennen, dat je van daaruit dan de maximale lessons learned kunt halen en dat je dan daarmee dan verder kunt gaan. De beste mensen die wij hebben gekend in ons leven, de grootste leiders, hebben wel ooit eens gefaald. Dat maakt dat ze dan een beter persoon zijn geworden. Als je nu dus falen zou moeten herkennen, hoe kan je dat nou doen? Is door te kijken naar je doelen. Als je nog geen doelen hebt, betekent dus dat je nog geen drang hebt om succesvol te kunnen zijn. Dan moet je dan beginnen bij jezelf. Je gaat dus jezelf de vraag stellen van wat wil ik met mijn leven doen? Waar wil ik zijn over 5 jaar of 10 jaar? En hoe kan ik dan daar aankomen? Uiteraard moet je dan ook kijken naar je eigen zelfwaardesysteem, naar je eigen competenties en naar datgene dat je leuk vindt. Als je deze 3 nog eens een keer, je eigen waardesysteem, je zelfcompetenties en wat je leuk vindt, als je deze 3 goed kunt combineren, dan zul je vast wel succes bereiken. Als blijkt dat door elk andere externe factor je dan nog je einddoel niet kunt bereiken, moet dat je ook niet demotiveren. Je moet juist kijken naar wat is mijn einddoel en hoe kom ik daar uiteindelijk aan terecht. Laten we even kijken naar ons zelfwaardesysteem, dat was het eerste punt. Ons zelfwaardesysteem bestaat uit ons zelfbewustzijn, ons zelfrespect en uit ons zelfmotivatie en zelfverzekerdheid. Zelfbewustzijn is gefundeerd op hetgeen dat we hebben geleerd op basis van ons historische verleden en ervaringen en datgene dat we in de toekomst willen gaan bereiken. Daar is het heel erg belangrijk dat je nog altijd zelfbewust bent van je omgeving en dat je daarbij dan nog steeds strijft naar succes. Tweede, je zelfverzekerdheid is gebaseerd op basis van jouw competenties. Als je weet dat je bijvoorbeeld goed bent in presenteren, als je goed bent in praten, dan zijn dat jouw zelfverzekerdheidscompetenties waarmee je dan verder kunt gaan in het leven. Als we kijken naar zelfmotivatie, is dit de intrinsieke competentie om te kijken naar je sterktes en ook uiteraard kijken naar je zwaktes en die 2 dusdanig te combineren dat je de maximale potentie uit kunt halen. En je zelfrespect heeft te maken met hoe eerlijk en hoe integer je bent naar jezelf. Als blijkt van dat je niet altijd eerlijk bent naar jezelf, gaat je zelfrespect automatisch afnemen. En datgene hoe wij innerlijk zijn, zullen we dan ook uitwijzen naar het buitenwereld. Dus je zelfwaardesysteem is afhankelijk van deze 4 punten. En als je deze 4 punten volledig beheerst, dan ga je dan de maximale uitstraling hebben naar de rest van de omgeving waarbinnen jij je begeeft. Dat is je zelfwaardesysteem. Op basis van je zelfwaardesysteem kun je dan succes gaan bereiken. En dan kun je dus falen voorkomen. Dat is punt 1. Als we nu overstappen naar punt 2, hoe kan ik nou falen herkennen? Falen ga je herkennen zodra je een van de 4 punten die behandeld zijn, of die ik daarnet aan u heb verteld, dat je die dan uiteindelijk dat je ervaring zal hebben van vermindering in een van deze 4. Je zult misschien een dagje niet zelfverzekerd voelen, een andere dag zul je een beetje minder zelfrespect hebben, want je hebt dan iets gedaan dat je niet gedaan zou willen hebben. Of je zelfmotivatie ligt er niet in, want je hebt misschien een misstap of een misopvatting gedaan, waardoor je dan minder bent in motivation level. Dat is helemaal niet erg. Wij mensen hebben heel veel externe factoren, waardoor het niet de meest ideale situatie is wanneer je je einddoelen wilt bereiken. Maar dan komt dan de thought destiny cycle in. Ongeacht je zelfwaardesysteem moet je ook diep binnen aangaan van wat zijn mijn gedachten, wat zijn mijn doelen en hoe kom ik daar uiteindelijk terecht. Op basis van deze punten kun je dan eigenlijk falen herkennen en kun je dan de maximale halen uit falen. Een andere tip die ik u zeker wil meegeven is dat je kijkt naar de 5 W's en de 1H ezelsbruggetje. Zodra je iets gaat ondernemen, zodra je doelen moet samenstellen, moet je je deze 6 vragen stellen. Wie, wat, wanneer, waarom, waar en hoe. Als je deze 6 vragen goed beantwoordt, weet je dan gelijk, is dit daadwerkelijk iets waar ik mijn leven verder wil gaan inrichten, of dat dit daadwerkelijk een doelstelling kan zijn van mijn leven. Als
een van deze 6 vragen niet naar behoren of niet naar voldoening beantwoord worden door jezelf of voor jezelf, gaat het dan uiteindelijk niet lukken. Het derde punt heeft te maken met als ik anderen om mij heen zie falen, wat doe ik dan als individu? Daar is dat eigenlijk heel erg belangrijk dat je persoonlijk leiderschap neemt. Pas als jij innerlijk een leider bent, als je weet van ik bezit alle competenties om mezelf te leiden naar mijn eindbestemming of naar mijn einddoelstellingen, dan pas ga jij anderen kunnen helpen. Dus you should start from within. Je moet jezelf eerst leren helpen voordat je anderen kunt gaan helpen. Dat is het in het kort over failure. Wat failure betekent, hoe je failure kunt herkennen en als anderen om je heen falen, hoe jij ze dan daaruit kunt halen.